In Friesland binnen prachtige boetenplaatsen te vinden. Ze weerspiegelen de grutske skietnis van de provincie. Er is een heel soort moois te zien. In de gebouwen lieken goed als in de tuinen en parken. De eigenaars, haar maaiwerkers en de vrijwilligers onderhouden deze bijzondere pronkjes, maar een soort leefde voor de toekomst. Een beetje achter wat nou IBM binnen, dat we in die tijd vermoedelijk al je nog vinden. Daarom moet het direct vinden waren. En het plak bij die steens nog stiert, ja, dat weer dus kijk een beetje op die oergang. Dus zien ze het oerzicht hoe dat Iepen Kleilommers is. En daar weer de bewinning toen ik. Dan is juist een beetje dat Iepen Kleilommers op de voorgrond, maar die waren op de achtergrond. Maar in het midden de steens. Landschapshistoricus Jeroen Wiersma weet alles over het Frieske landschap door de eeuwen heen. Ja, rond 1300, dan moest in ieder geval een heel soort huizen voor denken. Er is minder biem nog. Ik op een klaai wie toch nog kijkt wat Iepener is nou. Het is nu al een heel Iepen landschap. En ze wat alle dikken voor denken. Ik denk dat dat een heel belangrijk verschil is. Een heel soort verviergie over het wetter. En dat is juist ook op oude kaarten nog. En dat is eigenlijk tot 1800, 1850 is dat zo geweest. Van de middeleeuwen af verriezen steensen in dit Iepen landschap. De stenen toren waren gebouwd voor verdiegening. Maar de eigenaars kwamen ik heger in onschen te steen. Want stenen wie een duur. Rond 2000 wie eigenlijk al in de kerken van stien. En die stenen wien gewoon net te betalen. Die moesten geïmporteerd worden uit Duitsland. En later in rond 1850 kwamen hier de kleesters. En die konden zelf stenen bakken. Dus toen werd het alweer wat beter te betalen. En toen kon ik de rijke meesten hier een huis van stenen bouwen. En dan is juist dat de hoofdelingen, de edelmannen, zelf ook huizen van stien gaan bouwen. In eerste instantie ter verdediging, want ze zien altijd ruzie met elkaar. En als ze het dan het eerst werken doen, dan gaan ze gewoon met elkaar op vuist. En dan kun je beter in een steenhuis winnen. Want als je huis dan van hout is, dan ben je nergens. In die tijd ontstier de Frieske adel. De families die de steensen bouwden, kregen heel iets meer macht. Ze waren heer en master in hun gebied. Adelzaakkundige Ben Bilker weet er alles van. We zien hier twee portretten van oude Frieske adel, Sjogres, Dekema, Kamstra. Nu gaan we even naar deze cel. Hier hingen al je portretten van de Frieske adellijke families. Ja, dat is Heemstra natuurlijk. En dan hebben we hier de Burmania's, dat maken we net vier. Dat is echt de wichtigste familie vanuit de middeleeuwen. Nou ja, die hadden er net bij, want die scheen uit Brabant te komen, maar dat maakt het niks uit. Kwart zijn hingen 4, 5 hele wichtige families en die hingen hier alweer. In eerste waren het maar een paar families die het opklommen tot de adel staan. En troch toek maar nooit te trouwen, waren ze heel iets wichtiger en machtiger. Het iertal 54 is tegenwichtig, want dan moeten alle families zich registreren. Troch de hertog van Saxen. Hij registreert die families in een groot adelsboek, het Fries adelsboek, en dat nemen wij OFA, Oude Friese Adel. En OW als daar net instuurt. Dus de mensen van echt nog van Joert van adel, die het helaas toen nog net van adel winnen, ja, die zeggen de echte OFA, ja, hij stond niet in dat boek. En adel kenmerkt zich natuurlijk toch sjentelitten, waar ben ik? En een stins is ter verdediging en op een gegeven moment is dat net meer nodig. Dus het was juist dan dat zij die stinsen eigenlijk afbreken, of ze maken ze er een square van, en dan zetten ze er een staten naast of op. Prachtig huis van stien. Nou, daar weten ze dan. En vervolgens, nog eens een eeuw later, breken ze die soms ook weer aan en zetten ze er nog groter dan. Want ja, we zijn nog rieker. En we zijn vooral, maar nog meer macht uitoefenen. De meesten van deze staten waren neemt naar de eerste bewenner, die als bij Matena en Dekema staten. Gewoon oren kregen in de volksmoelen een orennamme. Zo stiert Heringa-staten nog heel iets bekend als het Popta-slot.
Popta wie een hele sociale man. Hij wenne met zijn mem in Ljout, onder Nijstedt. En meneer Popta die wie heel zuinig. Hij hier net een makkelijke jeugd gehad, want zijn huid die weer nogal behoorlijk onder drank. Gokverslaafd, het al een paar keer in de gevangenis zitten. Dus die mem die hier handvol on haar 2 jongens, want Hendrikus hier dus ik nog een oudere broer, Jacobus. En die mem die kwam ik wel uit een redelijk goede familie, uit Haas. En haar ouders die hebben de studie van de band betalen. En zo is Popta afgestudeerd in de rechtsgeleerdheid. Cum laude, dus heel bijzonder. En hij is letterlijk een hele goede advocaat geworden. Popta wie een apart man. Hij had niet trouwd west. In zijn leven bracht Popta een kapitaal onjild bij noor. In zijn testament had de zettelitten dat zijn staten altijd gelijk blijven moest. En uit zijn nijlittenskip moest eermezorg betellen worden. Dit is een hofke dat sticht is door dokter Hendrikus Popta. En in Santje Alve is hier begonnen. En toen is de eerste stien is lijn door Treintje, Johannes en Jan. En het was de trouwband van Knecht Jellema. Dit gasthuis dat is gebouwd voor ongetrouwde of weduwvrouw. Hij neemt de ongetrouwde vrouwen bejaarde dochters. En hij was heel ronddenkend, want er mochten Joodse vrouwen, katholiek of hervormd, maken net uit. Dus het was voor die tijd was het gewoon heel bijzonder. En dat was het washuis. En 1 keer per jaar werd er een koe slachten. En die koe die werd aan in 26 postjes verdeeld in november. En dan kregen alle vrouwen iets van 10 kilo vlees en vet. Het is net veel. Dat hebben ze dienen tot 1973. Toen zijn ze er maar gestopt. En ze hebben in 2013 ze het weer oppakt. Dus na 40 jaar krijgen weer alle bewoners een vleespakket. Maar nu van 1 kilo. Het testament van Popta bestaat uit maar liefst 24 zijden. Want in detail staat daarin hoe het al hier komen moest, na zijn dier. Zo schreeuw ik dat er 4 vaden ongesteld worden moesten. Hij hier moeite om het los te laten, het landgoed. Dus hij had alles omschreven. En die 4 voogden, wat die doen moesten, dat zit precies omschreven in het testament. En die had er problemen weer met de vrouwen onder elkaar, dan moesten die heren natuurlijk ook ingrijpen. En het is eigenlijk wel heel grappig, want elke voogd die weer dus verantwoordelijk voor 6,7 vrouwen. En dat wisselen die. Soms zie je die in een zon en de andere 6, dat wisselen nog wat. Maar nou ja, het wordt nog steeds zo. Dat is maar het testament in de hand. Proberen we zo vol mogelijk, nou ja, in de geest van, ik heb er altijd een beetje hekel om, maar in de geest van meneer Popta, ja, wordt het hier bestuurd. De Frieske adel hier meestentijd de groen bij de eigen staten net zelfs in bezit. Nevens het Frieske kiersrecht hien je namelijk meer stemmen als je groen hierne in verskate gebieden. Van de oudste staten binnen de meesten tot de eeuwen heen verdween, omdat de familie uitstoor, naar oren plakken verhuizen of het financieel dreig kregen. Vooral na de Franse tijd, dan ontstaat een hele nieuwe soort adel. Het gaat heel min met de adel, vooral 1850, crisis. En ja, dan wordt alles oors. Haast alle status worden opbrutsen. Maar aan de andere kant, heel vreemd, sommige families doen het heel goed. De Haringsma's, de Heemstra's en de IJzinga's. En die bouwen zelfs nieuwe status, of eigenlijk buitenplaatsen. En wat heel bijzonder is, ze maken zich een soort tuin. Dus dan krijg je een andere stijl. En die families, ja, die passen zich gewoon aan. De boetenpleersen vertellen het verhaal van de opkomst en in gewoon geval niet de ondergang van de Frieske elite tot de eeuwen heen. In de volgende aflevering zullen wij waterstaten bouwen leerden. Wen het de naaiteende nog of binnen no hele oren-eigeners